Eens dat we dat toegangsscherm voorbij zijn, hebben we eigenlijk een A2-blad openstaan. Als we dan gaan kijken, dan zie je van alles. Heel veel nieuwe schermpjes. En dit in de totaliteit is de user interface, wat je noemt. Het is een soort van interface waar wij als gebruiker mee gaan werken. We hebben nu dus in het midden onze A2 staan. Maar hoe zijn we zeker dat dat een A2 is? Wel, daarvoor dienen dus panels. En panels, dat is, hier is een panel, hier is een panel. Dat zijn allemaal verschillende panels. En de panel die ons gaat vertellen hoe groot ons bestand is, dat is de info-panel. Helaas zie ik er nergens tussen staan, dus we moeten die zelfstandig toevoegen. Dan gaan we hier naar Windows en hier van boven zie je dus van alle uitklapminuutjes. En onder Window zien we info staan, bij de I natuurlijk. Ik klik daarop en automatisch komt er een nieuw panel info. Voorlopig valt er nog niet veel te zien. De RGB-kleuren, de CMYK-kleuren, maar dat is wit en dus 255 en 00000. Hoe kunnen we dat nu iets zien? Elk panel heeft ook nog een extra panel-menu. En die panel options kunnen we nog eens openen. Die staan allemaal goed, dat is allemaal correct. En onder document size, wat we eigenlijk zien, het document is 200 megabyte, kun je ook nog document profiel en document dimensions openzetten. Als we nu op OK klikken, dan komt dus alle extra informatie die we nodig hadden erbij te staan. Wat zien we dan? Dat is Adobe RGB met 16 bit, 4961 pixels op 7051 pixels, met een resolutie van 300 pixels per inch. Fantastisch toch? Die panels die kun je verschuiven. Ik had graag die info hier van boven gehad. Right? Dus zet ik die hierbij. Ik kan nu kiezen tussen die panels. Ik kan die vastpakken en slepen. Ik kan die gradients bijvoorbeeld eruit pakken en hier aan deze kant bijzetten. Ik wil dat niet. Straf nog, ik heb die gradient niet nodig, dus ik ga naar die stripjes en ik doe close. Ik heb eigenlijk al die verschillende dingen, zoals colors, swatches, patterns, niet nodig, voorlopig toch. Dus ik kan ook close tab group. Nu, onze info zat erbij samen, dus wat doen we dan weer? Bij Windows gaan we onze info terug openen en die komt hier van boven weer tevoorschijn. Natuurlijk zie je dan ook dat hij zich die hele groep teruggroept. Hoe kunnen we dus apart hier tabjes insluiten? We klikken op Color, Close, Swatches, Close, Patterns, Close. Gelukkig moeten we dat niet allemaal apart zo instellen, want als we hier van boven klikken, dan zien we verschillende soorten werkruimtes. Dus als ik op de fotografie-werkruimte klik, dan zien we automatisch al extra en andere layers. Weet je wat? Ik ga het wat duidelijker maken. Als ik klik op bijvoorbeeld graphic en web, voilà. Dat is meer gebaseerd op typografie, waardoor dat je dus de characters, de paragraphs en de glyphs erin kunt zetten. Ik switch terug naar fotografie, want ik ga dat gebruiken als basis. We gaan onze eigen werkruimte maken. En iedereen zou eigenlijk apart zijn eigen werkruimte maken. Het ding is, dat is iets dat niet één waarheid heeft. Ik kan niet zeggen van iedereen moet dit, iedereen moet dat. En zo ga je dat voor heel je leven moeten hebben. Nee, dat groeit. Dat groeit met de tools en met de panels die jij het meest gaat gebruiken. Om te beginnen kan ik wel aanraden dat die histogram hier van boven heel handig is. Ja. De navigator dat zal ons over ons beeld verspreiden. We kunnen daarin inzoomen. Eén keer als we daarop ingezoomd zijn, kunnen we dat vierkantje vastpakken en zo over ons beeld slepen. Close. Niet nodig. Onze info hebben we wel nodig, dus die gaan we daar zetten. En we gaan het hier al bij laten. Ja, de rest zien we wel wat we nog gaan toevoegen. Nu hierbij laten, dat hoort er dus bij dat we dat ook opslaan. Ik druk nog eens op dat pijltje hier van boven en dan kan ik hier niet reset, maar een nieuwe workspace maken. Die workspace noem ik niet untitled, maar ik noem dat KDG werkruimte. Waar heb je daar graag in? Mijn keyboard shortcuts, mijn menus en mijn toolbars. Allemaal nog onbekende woorden, toch? Bijvoorbeeld zo'n toolbar, wat is dat? Dat is helemaal aan de linkerkant. Ik heb hier nu een dubbele lijnen staan, een dubbele rij. Als dat bij u niet het geval is, dan moet je op die twee pijltjes klikken en dan wordt die langwerpig of korter. Voor mij is dit net iets handiger, zodat je mij hier links goed ziet staan. In die toolbar zitten dus verschillende tools. Eigenlijk gereedschappen die we kunnen gebruiken om ons foto te bewerken. We gaan beginnen met de basis. Je hebt hier het handje, je hebt een vergrootglas en uw Move Tool. Als ik daarop blijf zweven, ga ik extra informatie krijgen. In het begin is dat zeker handig, maar let eens goed op. Naast die Move Tool staat ook een veken. En dat veken is de shortcut. Wij gaan vooral gebruik maken van shortcuts. Kijk, als ik op Z druk, moet je goed kijken in mijn gereedschap.
wordt mijn vergrootglas geselecteerd. Ja, ik laat dat los en we gaan terug naar ons Move tool. Ik druk op Z, ik klik met mijn muis en ik kan inzoomen en uitzoomen, hola, als ik terug naar links ga. Voilà. Ik druk mijn spatiebalk om mijn blad weer in het midden te zetten en we gaan toch een beetje verder inzoomen. Waarom? Ik kan inzoomen, ik kan ook met R rotate doen. In de plaats van handje druk ik R en dan krijg ik een handje met zo'n draai-icoon. Als je nu kijkt hier aan de linkerkant, dan is mijn handje een rotate tool geworden. Hoe krijg je dat terug? Ik druk op H van handje of R van rotate. Ik weet niet of het is opgevallen, maar rechts aan boven heb ik mijn shortcuts gezet en zo kun je precies zien welke toetsen ik indruk. Als er even zo'n tellertje komt, bijvoorbeeld zoals ik zal H inhouden, ja, dan betekent dus dat ik die tool aan het inhouden ben. Ik druk met mijn rotate tool en ik kan draaien rond de wereld. Ja, als ik niet meer weet hoe of waar het noorden is, of het westen is of het zuiden is, kan ik gewoon op ESC drukken en die gaat weer recht komen te staan. Dit of deze manier van werken gaat superhandig zijn. Elke keer als je iets aan het bewerken bent, links aan boven. Ja, en je wilt dus met je rotate tool iets roteren, maar je wilt het dan toch weer terugzetten met ESC. En kijk eens allemaal die shortcuts, kunnen we ondertussen ons beeld fatsoenlijk inzoomen, bekijken, verplaatsen in onze werkruimte. We zijn nu heel veel ingezoomd en ik zou graag dat beeld op 100% willen zien. Nu, hoe kunnen we dat zien? Hier links beneden, maar ik sta er zelf voor, ik ga hem even wegdoen, zie je dat we op 363,49% zitten. Als ik daarop dubbelklik, kan je dat gewoon aanpassen. Laten we naar 25% gaan. Ik druk op Enter en voilà. Ja, met de spatiebalk, ik druk die in, ik verschuif mijn beeld terug naar het midden en ik laat die staan. We zijn er weer.